Je voorstellen? Goedemorgen. Hele goede morgen. Hoe gaat het? Het gaat goed. En met jou? Met mij ook goed. Hoe heet je? Ik heet Sanne. Ik heet Maarten. Leuk je te ontmoeten. Ook leuk. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Engeland. Ik kom uit Italië. Oh, ik hou van Italië. Ja, Italië is mooi. Ben je al in Italië geweest? Ja, ik was 2 keer in Italië. Sinds wanneer woon je in Nederland? Ik woon hier al 4 jaar. Je spreekt heel goed Nederlands. Dank je, jij ook? Ben je studente? Ja, ik studeer aan de universiteit. Interessant. Ik ben ook student. Wat studeer je? Ik studeer kunst. En wat studeer jij? Ik studeer geschiedenis. Dat klinkt interessant. Dank je. Kunst is ook interessant. Ja, ik hou van kunst. Hoe oud ben je? Ik ben 20 jaar oud. Hoe oud ben jij? Ik ben 34 jaar oud. Oh, jij bent ouder dan ik? Ja, en jij bent jonger. Woon je hier in de stad? Ja, ik woon hier. Ik woon in een appartement. Is je appartement klein of groot? Mijn appartement is klein, maar mooi. Mijn huis is ook klein. Heb je huisdieren? Ja, ik heb een kat. Heb jij huisdieren? Ik heb een hond. Ik heb geen kat. Hou je meer van honden of katten? Ik hou meer van honden. Ik hou niet van honden. Oh, dat is jammer. Hou je van koffie? Ja, ik hou van koffie. Ik hou meer van thee. Thee is ook goed. Drink je vaak thee? Ja, ik drink elke dag thee. Dat is grappig. Heb je broers of zussen? Ja, ik heb 1 broer. Ik heb een zus. Hoe heet je zus? Mijn zus heet Lisa. Hoe heet je broer? Mijn broer heet Bruno. Wat doe je in je vrije tijd? Ik lees graag boeken. En wat doe jij graag? Ik schilder graag. Dat klinkt leuk. Dank je. Hou je van films? Ja, ik hou van films. Welke films vind je leuk? Ik vind avonturenfilms leuk. Welke films vind jij leuk? Ik vind comedies leuk. Leuk. We moeten samen een film kijken. Goed idee. Wanneer heb je tijd? Misschien in het weekend. Perfect. Tot later. Tot later. Naar de weg vragen. Sorry, waar is het station? Het station is niet ver. Oh, goed. Hoe kom ik daar? Loop rechtdoor. Oké, rechtdoor. Sla dan linksaf. Links? Begrepen. Loop dan 2 straten verder. 2 straten? Oké. Dan ziet u het station. Dank u wel. Graag gedaan. Is het station groot? Ja, het is vrij groot. Is er een kaartautomaat? Ja, er zijn veel automaten. Hoe lang is het lopen? Ongeveer 5 minuten. Dat is niet lang. Nee, het is heel dichtbij. Dank voor uw hulp. Geen probleem. Hoe heet u? Ik heet Maarten. Ik heet Sanne. Aangenaam Sanne. Aangenaam ook. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Italië. En waar komt u vandaan? Ik kom uit Nederland. Dat is leuk. Waarom gaat u naar het station? Ik wil naar Amsterdam reizen. Amsterdam is mooi. Ja, dat heb ik gehoord. Hoe laat vertrekt uw trein? Mijn trein vertrekt om 15 uur. Oh, dan moet u opschieten. Klopt. Dan ga ik nu. Veel succes. Is er een café op het station? Ja, er is een café. Goed, ik heb koffie nodig. Veel plezier in Amsterdam.
Dank u. Oh, een laatste vraag. Ja, hoe kan ik helpen? Is er een supermarkt in de buurt? Ja, de supermarkt is naast het station. Super, dank u. Graag gedaan. Dag. Dag. In de supermarkt. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom in mijn winkel. Dank u. Heeft u brood? Ja, we hebben brood. Wilt u wit brood? Nee, ik wil volkorenbrood. Oké, hier is het volkorenbrood. Dank u. Hoeveel kost het brood? Het brood kost 2 euro. Goed, ik neem 1 brood. Wilt u nog iets? Ja. Heeft u melk? Ja, we hebben melk. Wilt u volle melk? Ja. Graag 1 fles volle melk. Heeft u ook eieren? Ja, we hebben eieren. Wilt u 6 of 10 eieren? Ik wil 10 eieren, alstublieft. Heeft u ook kaas? Ja, we hebben kaas. Welke kaas wilt u? Ik wil Goudse kaas. Hoeveel kost de kaas? De kaas kost 3 euro. Wilt u fruit? Ja, ik wil fruit. Heeft u appels? Ja, we hebben appels. Wilt u rode appels? Ja, graag 5 rode appels. Hier zijn de appels. Dank u. Heeft u bananen? Ja, we hebben bananen. Ik neem 3 bananen. Oké. Hier zijn de bananen. Hoeveel kost alles samen? Alles samen kost 10 euro. Hier is 10 euro. Dank u. Wilt u een tas? Ja, graag 1 tas. Hier is uw tas. Hartelijk dank. Graag gedaan. Ik ben iets vergeten. Wat bent u vergeten? Ik heb nog water nodig. Hoeveel flessen heeft u nodig? Ik heb 10 flessen water nodig. Wilt u platwater of bruiswater? Platwater graag. Hier zijn 10 flessen platwater. Dank u. Hoeveel kost het? Dat is nog eens 10 euro. Ik wil graag pinnen. Geen probleem. Dank u wel. Fijne dag verder. Dank u. Hetzelfde. Een tafel in het restaurant reserveren. Goedenavond. Goedenavond. Welkom bij restaurant De Vries. Dank u. Kan ik een tafel reserveren? Ja, natuurlijk. Voor hoeveel personen? Voor 4 personen. Voor wanneer wilt u reserveren? Voor vanavond om 19 uur. Om 19 uur, begrepen. Hebt u nog vrije tafels? Ja, we hebben nog vrije tafels. Hoe heet het restaurant ook alweer? Het restaurant heet Restaurant De Vries. Waar is het restaurant? Het is in de Hoofdstraat 10. Oké, dat begrijp ik. Hoe heet u? Ik heet Clara. Helemaal goed. De tafel is voor u gereserveerd. Hartelijk dank. Graag gedaan. Is er een menukaart online? Ja, de menukaart staat op onze website. Dan kijk ik de menukaart online. Wilt u nog iets weten? Ja, graag. Hebt u vegetarische gerechten? Ja, we hebben veel vegetarische gerechten. Dat is super. Dat hoor ik graag. Wat wilt u eten? Misschien een groentesoep? De groentesoep is erg lekker. Hebt u wijn? Ja, we hebben rode en witte wijn. Perfect. Ik houd van witte wijn. We hebben een heel goede witte wijn. Hoeveel kost een glas? Een glas kost 5 euro. Oké, dat is goed. Helemaal goed. Tot later. Tot later. Dank u. Graag gedaan. Oh, nog een vraag. Ja? Wat wilt u weten? Hebt u een parkeerplaats? Ja, achter het restaurant. Super, dank u.
Geen probleem. Is er een dresscode? Nee, er is geen dresscode. Goed, dank u. Tot 19 uur. Ja, tot dan. Dag. Dag. Bij de dokter. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het met je? Ik voel me niet goed. Oh, hoe kan ik je helpen? Ik heb hoofdpijn. Heb je ook koorts? Nee, ik denk dat ik geen koorts heb. Oké, ik meet je temperatuur. Dank je wel, dokter. Ga hier zitten, alsjeblieft. Oké, ik ga zitten. Heb je hoest? Ja, ik hoest een beetje. Sinds wanneer hoest je? Sinds gisteren. Heb je keelpijn? Ja, een beetje. Open alsjeblieft je mond. Je keel is rood. Oh, is dat erg? Nee, het is maar verkoudheid. Wat moet ik doen? Drink veel thee met citroen. Oké, ik houd van thee. Dat is goed. Neem ook deze tabletten. Hoe vaak moet ik ze nemen? Je neemt ze 2 keer per dag. Oké, dank je. Rust veel uit. Dat zal ik doen. Kom over 3 dagen terug, alsjeblieft. Oké, ik kom over 3 dagen terug. Hoe heet je? Ik heet Sanne. Alles duidelijk. Goede beterschap. Dank je, dokter. Graag gedaan. Wat kost het onderzoek? Dat is gratis met de verzekering. Ik heb een verzekering. Perfect. Laat me de kaart zien, alsjeblieft. Hier is mijn kaart. Dank je, alles goed. Mag ik nu gaan? Ja, je kunt gaan. Dank je voor je hulp. Graag gedaan. Is er een apotheek hier in de buurt? Ja, die is naast het gebouw. Super, dank je. Dag. Dag. Blijf gezond. Ik zal het proberen. Treinkaartje kopen. Goedendag. Goedendag. Waar wil je naartoe reizen? Ik wil naar Amsterdam reizen. Wanneer wil je vertrekken? Vanmiddag. Hoe laat precies? Om 14 uur. Er is een trein om 14:10. Perfect. Wat kost het kaartje? Een kaartje kost 30 euro. Oké, ik neem 1 kaartje. Enkele reis of retour? Alleen enkele reis, graag. Prima. Hier is je kaartje. Dank je. Van welk spoor vertrekt de trein? De trein vertrekt van spoor 5. Spoor 5, begrepen. De trein is op tijd. Goed, dank je. Wil je een zitplaatsreservering? Nee, dank je. Oké. Veel plezier in Amsterdam. Dank je. Hoe lang duurt de reis? De reis duurt ongeveer 3 uur. Oké, dat is niet lang. Nee, het gaat snel. Is er koffie in de trein? Ja, er is een treincafé. Super, ik houd van koffie. Dan zit je goed daar. Dank je voor de informatie. Graag gedaan. Hoe heet jij? Ik heet Maarten. Ik heet Sanne. Aangenaam, Sanne. Aangenaam, Maarten. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Frankrijk. Oh, Frankrijk is mooi. Ja, ik houd van Frankrijk. Waarom ga je naar Amsterdam? Ik bezoek vrienden. Dat klinkt leuk. Ja, ik ben blij. Veel plezier. Dank je. Kan ik contant betalen? Ja, natuurlijk. Hier is 30 euro. Dank je. Alles in orde. Is er een dienstregeling? Ja, hier is een dienstregeling. Dank je, dat helpt. Graag gedaan. Tot ziens. Tot ziens. Fijne dag verder. Dank je. Jij ook. In het café. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat wil je? Ik wil een koffie. Zwart of met melk?
Een koffie met melk, graag. Oké, een koffie verkeerd. Hoeveel kost hij? De koffie kost 3 euro. Prima, dat is goedkoop. Wil je iets eten? Ja, ik heb honger. Hebben jullie taart? Ja, we hebben appeltaart. Oh, ik houd van appel. Top. Wil je een stuk taart? Ja, graag. Oké, komt zo. Dank je. Hebben jullie thee? Ja, we hebben zwarte thee. Ik neem ook een thee. Oké, dus een thee en een koffie. Precies. Dank je. Ga je hier zitten? Ja, ik zit bij het raam. Oké, ik breng alles zo. Heel erg bedankt. Graag gedaan. Hoe heet je? Ik heet Sanne. Ik heet Maarten. Leuk je te ontmoeten, Maarten. Jij ook. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Australië. Wauw, Australië. Ja, het is heel mooi daar. Waarom ben je hier? Ik studeer hier. Wat studeer je? Ik studeer biologie. Dat klinkt interessant. Werk jij hier elke dag? Nee, ik werk alleen in het weekend. Oh, dat is fijn. Ja, ik vind het leuk werk. Dat is goed. Hier is je koffie. Dank je. Hij ruikt lekker. En hier is de taart. Wauw, hij ziet er lekker uit. Eet smakelijk. Dank je. Wil je nog iets? Nee, dat is alles. Oké, tot straks. Tot straks. Dag. Dag. Kleding kopen. Goedendag. Goedendag, welkom. Heeft u t-shirts? Ja, we hebben t-shirts. Ik zoek een blauw t-shirt. We hebben ook blauwe t-shirts. Oh, dat is perfect. Welke maat heeft u nodig? Ik heb maat M nodig. Hier is een t-shirt in maat M. Mag ik het passen? Ja, het pashokje is naast de toiletten. Oké, dank u. Graag gedaan. Het past goed. Super. Wilt u het meenemen? Ja, ik neem het. Oké, het t-shirt kost 15 euro. Wilt u een tasje? Ja, ik wil graag een tasje. Hier is uw tasje. Heeft u broeken? Ja, we hebben jeans. Ik zoek een zwarte broek. Hier zijn zwarte broeken. Welke maat is dit? Dat is maat 38. Oké, dat is goed. Wilt u die meenemen? Hoeveel kost de broek? De broek kost 30 euro. Oké, ik neem die. Alles samen kost 45 euro. Heeft u jassen? Ja, daar hangen jassen. Ik zoek een rode jas. Hier is een rode jas. Oh, die is mooi. De rode jas kost 50 euro. De blauwe jas is iets goedkoper. Dat is duur. We hebben ook goedkopere jassen. Oké, ik kijk later. Geen probleem. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Hoe heet u? Ik heet Sanne. Ik heet Maarten. Aangenaam, Maarten. Aangenaam. Dag. Dag. In de bibliotheek. Goedendag. Goedendag. Welkom in de bibliotheek. Dank u. Heeft u boeken in het Nederlands? Ja, we hebben veel boeken. Ik zoek een eenvoudig boek voor beginners. Ja, deze boeken zijn goed voor beginners Nederlands. Dank u. Heeft u ook kinderboeken? Ja, daar. Mooi. Ik kijk even. Heeft u hulp nodig? Ja, misschien. Welke boeken vindt u leuk? Ik houd van avonturenverhalen. Hier is een avonturenboek. Oh, dat klinkt goed. Het is geschikt voor beginners. Perfect. Kan ik het lenen? Ja. Heeft u een bibliotheekpas?
Nee. Hoe krijg ik er een? Vult u alstublieft dit formulier in. Oké, dank u. Hoe heet u? Ik heet Sanne. Prima. Hier is het formulier. Dank u. Hoe lang mag ik het boek houden? U mag het 2 weken houden. Oké, dat is goed. Wilt u nog een boek? Ja. Heeft u reisgidsen? Ja, daar staan reisgidsen. Ik zoek er een over Nederland. Hier is een reisgids over Nederland. Dank u. Kan ik hem ook lenen? Ja, natuurlijk. Wat kost dat? Het is gratis. Wow, dat is geweldig. Ja, de bibliotheek is gratis. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Hoe heet u? Ik heet Sanne. Ik heet Maarten. Aangenaam, Maarten. Aangenaam. Hoe laat sluit de bibliotheek? Om 18 uur. Oké, dank u. Veel plezier met de boeken. Dank u. Tot ziens. Tot ziens. Oh, nog een vraag. Ja? Wat is er? Is er hier wifi? Ja, het wachtwoord staat hier op het bord. Super, dank u. Graag gedaan. In het park. Hallo, Hallo. Hoe gaat het? het gaat goed, dank je. En met jou? Met mij ook goed. Vind je het park leuk? Ja, het park is mooi. Ja, ik kom hier vaak. Ik ook. Woon je dichtbij? Ja, ik woon in de stad. Ik ook. Hoe heet je? Ik heet Sanne. Ik heet Maarten. Aangenaam, Maarten. Aangenaam Sanne. Wat doe je hier? Ik wandel graag. Ik ook. Heb je een hond? Nee, maar ik houd van honden. Ik heb een hond. Oh, hoe heet hij? Hij heet Max. Dat is een leuke naam. Dank je. Houd je van dieren? Ja, ik hou van dieren. Heb je huisdieren? Ja, ik heb een kat. Leuk. Hoe heet ze? Ze heet Luna. Mooie naam. Dank je. Wat doe je voor werk? Ik ben student. En jij? Ik werk op een kantoor. Wat doe je daar? Ik ben secretaris. Dat klinkt interessant. Het is prima. Wat studeer je? Ik studeer techniek. Wow, dat is cool. Dank je. Houd je van sport? Ja, ik jog graag. Ik ook. Zullen we samen joggen? Goed idee. Wanneer? Misschien morgen. Oké, morgen om 8 uur. Perfect. Hier in het park? Ja, hier. Super. Ik heb er zin in. Ik ook. Houd je van muziek? Ja, ik hou van muziek. Welke muziek vind je leuk? Ik houd van popmuziek. En jij? Ik houd van rockmuziek. Leuk. We moeten eens naar een concert. Goed idee. Oké, tot morgen. Tot morgen.